Hoi. Hi. Ja, we zitten nu bij de kerstboom. Het is nog geen kerst, het is bijna Sinterklaas. Het is 1 december, maar we hebben hem al staan. Ja, maar we gaan weer op pad. Ja, we gaan rijden. En we hebben net heel de camper weer ingeladen. En ik wil even vragen jullie, vinden jullie daar nou ook zoveel werk? Want ik vind het inladen altijd veel werk dan het uitladen. Nou, uitladen is altijd zo gebeurd. Inladen moet je altijd nadenken van, heb ik wel als uitlaat gewoon pakken en klaar is Kees. Het is altijd veel werk. En Nancy heeft hem ook nog helemaal kerst klaargemaakt met boompjes en slingertjes en lampjes en veel. Ik heb nog niks van Sinterklaas, dus ja, helaas. Maar we gaan weer met de camper rijden zo. We gaan weer rijden, ja. En we drinken nog even onze koffie op. Want het is ijskoud. Daar hebben we natuurlijk, hè. Lekker kopje koffie nog eventjes. Nou, het is echt koud nu. Het is 1 december. Het is koud, maar dat geeft niks. We hebben goede verwarming, als het goed is. Zometeen ga ik even LPG tanken. Want ik heb nu dus de wintermix, als het goed is dat ik nu ga tanken. Dus je kan er beter tegen de kou. Ja. We gaan naar Camping Hessenoord in Halle. In Halle. Ja, dus... Het is een natuurcamping, hè? Er schijnt een natuurcamping te zijn. Goh, ik ga je van stotteren. We horen zo ergens niet, hoor. We gaan in ieder geval die kant op en dan kijken hoe... Maar het is al vanaf hier een uurtje of... Bijna anderhalf uur rijden. Anderhalf uur rijden, ja. Goed te doen. Nou, even onze koffie nog en dan gaan we vertrekken. Tot zo! Ja, zoals jullie zien, we staan weer bij het tankstation. Hier. Dat is het. Hoeveel kost het nou? Je moet eens kijken, dat is toch niet normaal. €116,37. Nou, Dennis zei net al, we hebben... Even betaald voor 4 personen van de Efteling, maar dat nog net niet toch volgens mij. Nee, 116 euro. Nog net niet. Ah, maar jammer dat die diesel een beetje lekt hier. Dat is echt... Ja, goed schoonmaken meteen. Ja, dat stinkt toch al zo, die rommel. Ja. Maar goed, we zijn nu klaar. We kunnen nu gaan vertrekken. Op naar Halle. En we zijn er bijna. Nog 2 minuutjes rijden. Maar dit is al mooi. We zitten in het knot-elzen-landschap. Nou, dat kun je wel zien. Allemaal knot-elzen. Wat zijn de knot-elzen? Ja, volgens mij zijn we al voorbij gereden. Dus okay. Bij de knot-elzen. Toch? Ja, dat weet ik niet. Ja, volgens mij wel. Ik vind het wel mooi. Ja. We zijn reuze benieuwd waar we naartoe gaan. Ik ben reuze benieuwd hoe het is met de natheid. Ja, ben je benieuwd naar de natheid? Ik zie allemaal plassen op het water liggen, of plassen op het land. Hou links aan, dan sla linksaf bij Landstraat. Gaan we zien. We gaan het zien. Is het niet verkeerd hoor? Ah, dit is mooi zo. Mooie plek is dit. Wat doen we als eerste? Wij gaan even lopen. Even de buurt verkennen hier zo. Ze hebben hier verschillende velden. Alleen dit ene veld waar wij nou staan, dat is nou op dit moment open. Open. Het is iets verhoogd hè? Ja, verhoogd. En het is... Wil ik dat ook nog meer zeggen? Ja, glad. Want anders dan zak je misschien weg. Ja, dan we lopen nu even naar het andere veld toe. Maar het is koud. Ik heb mijn mutje lekker weer op. Sjaaltje aan. Wel, daar heb ik handschoenen aan. En dan gaan we lekker weer een stukje lopen. Zijn we nou al aan het doen, hè? Ja, maar dan gaan we weer verder een stukje lopen. Nog verder. Ja. En straks weer even fietsen, toch? Zullen we dat morgen doen? Morgen, ja. Morgen ja, fietsen. Ja. Ik vind een mooie fiets uit weer ook meteen. Maar ik vind dit wel heel mooi zo. Echt midden in de bossen. Ja, inderdaad. Bij mensen. Want hier wonen gewoon mensen. Ja. En toch eentje open in de winter, hè, Nens? Ja. Netjes. Deze komt even hier. Oh, Nensje gaat erin. Ja, ik ga heel even daar blijven. Ja, ik hou ze wat buiten. Ah, net een wc hoor. Inderdaad.
Het is weer etenstijd, dus ik ga weer lekker koken. En vandaag hebben wij biefstuklapjes met krieltjes in de aanbieding. Tenminste, in de aanbieding. Dan ga ik dus maken. ik zal eens even laten zien wat je allemaal nodig hebt daarvoor. Ik heb wokgroenten uit de diepvries gehaald. Dan hebben we witte peper. Dat moet ik wel natuurlijk laten zien. Witte peper, knoflook en thyme. Zout. Champignonnetjes. Magere braadlappen hebben we. Een uitje. Krieltjes. Een stukje rundvleesbouillon. En een komkommertje. Ik ga eerst even de voorbereiding doen. Dat is iets makkelijker. En dan kom ik zo weer terug. Ondertussen is de pan natuurlijk weer warm. Boter is warm. En als eerste gaat de uitjes gaan erin. En die spuiten we een klein. Ondertussen heb ik ook al een klein beetje het vlees gekruid. Er zit een beetje zout in. Knoflookkruiden zitten erin. En ik heb de witte peper. Dat ziet er al goed uit. Dus de champignons gaan er nou bij. Zodat dat daar weer lekker mooi gaar kan worden. Nu doen we er een klein beetje groentemix bij. Wokgroenten. Dat kan natuurlijk altijd naar keuze. Ik vries mijn wokgroenten altijd een beetje in. Zo. Nou, dan laten we dan ook weer eventjes aanbraden en aanbakken. En dan kom ik zo weer terug. De krieltjes zitten in de pan. En ondertussen is de groente klaar. Nou gaan we de groente eruit halen. Maar je laat het saplaadje in de pan zitten. En als je dat hebt gedaan, dan moet je pas het vlees erin doen. Maar dat laat ik je dan zo zien. De groente is uit de pan. En nou zie je dat het water borrelt. Tenminste, het sap wat daar nog eeuwig in zit. En nou gaat dus het vlees erin. En dat laat je dan aanbraden tot het dan gaar is. Ik heb de overtollige boter, dus de saus wat eruit kwam, daar heb ik eraf gehaald. Dat heb ik opgevangen zeg maar in dit bakje. En daarna doe ik het vlees nog een keertje goed aanbraden. Zodat het echt goed gaar is. Want anders wordt het waarschijnlijk niet goed gaar. En dat vinden we natuurlijk niet lekker. Ik heb de groenten er nu bij gedaan. Dus we doen nou even lekker alles weer goed wisselen. Zodat alle smaken door elkaar zitten. Van het vlees, van de groenten. En als laatste gooi je er een klein beetje water bij. Dan hebben we het rundvleesbouillonblokje. Doen we in kleine stukjes. Zo, ja. Alles door elkaar wisselen. En dan hebben we nog de stukjes komkommer. Die gaan er ook bij. Even alles goed doorhusselen. En dan een kleine 3 minuten laten staan. Tenminste, door laten sudderen. En dan kunnen we zo aan tafel. Ondertussen zijn de krieltjes ook bijna klaar. Ja, dat wordt weer heel lekker. En dit is dan het eindresultaat. Een lekker bord met eten. Krieltjes met biefstukjes. Ja, nee, niet biefstukjes. Rundstukjes. A la Nancy. Van alles en nog wat erin. Heel lekker. Ja, ik zou zeggen, eet smakelijk. Probeer het een keer. Tot de volgende. Doeg. Goedemorgen weer. Het is heel erg koud geweest, -5 of zoiets is geweest. Maar rustig, stil en heel erg donker trouwens ook. Heel erg donker. Ik ben nu even decent uitlaten. Dat is gewoon op, ja, hier echt, je ziet het vlakbij. Kan heel goed.
Nou, vandaag, ik denk dat het droog blijft. Ze geven best wel mooi weer aan. Alleen ja, het wordt al koud, maar ja, dat kun je zelf verkleden natuurlijk. Dus ik denk, we gaan de fietsen straks uit de garage halen en gaan lekker fietsen. Dat is wat we gaan doen. En voor de rest, ik weet niet of je het zien, maar ik heb voor het eerst een Max-fan openstaan. Het schijnt heel goed te zijn dus om het vocht eruit te krijgen. Dus hier heb ik nu op 30% staan en air out. En dan kan ik terugkomen, ben ik benieuwd hoe die doet en wat je gedaan heeft. En we zijn alleen trouwens. Gisteravond stond er nog iemand meer op de camperplek en die is vanochtend heel vroeg weggegaan. En nu staan we helemaal alleen. Geen ramp trouwens hoor, we vermaken ons wel. Even deze uitlaten en een bakje koffie doen, denk ik, lekker warm. Gaan jullie fietsen, zei de gek? Ja, wij gaan fietsen. Wij gaan fietsen. Lekker warm. Kijk, ja, dan kun je bekleden, hè? Mutsje op. En wegwezen. Welkom. Voor degene die het wilde weten, een bazzelmandje op een lacrosse fiets. Ja hoor, dat past. Ja, onze dame kan er ook op. Kan gewoon lekker mee, hè? Ja. Hoppakee. Hij staat nog goed stevig, hè? Even wachten, dame, want dit kan niet zo. Ja, zo kan het wel. En mensen vroegen zich af van hoe zit dat dan met een tas op de lacrosse. Nou, deze die hoort erbij. En ja, we zijn heel benieuwd of wat heel veel mensen zeggen, joh, je stoot met de voeten tegenaan. Nou, ik weet het niet, maar we gaan het zo zien. Ja. Wordt onze eerste tocht, hè? Ons eerste fietstochtje. Onze eerste fietstocht. Zijn we er klaar voor, Nancy? Ja, we gaan even onze handschoenen aandoen. Lekker de goede dikke handschoenen. Die dingen eraf krijgen, ja, inderdaad. Deze doet dus niet zo mopperen, deze joh. Deze is blij. Het is goed. Ja, deze. En dan gaan we even kijken een rondje Lichtenvoorde, denk ik. Dat is heen en terug 20 kilometer. We gaan even kijken of we überhaupt kunnen fietsen met deze kou. Ja, dan gaan we het proberen. We hebben lekker warme sokken gehaald. Thermosokken. Ja, lekker warme sokken. Ja, lekker warme sokken. Wollen sokken, hè. Ja. En dan rij je zo de markt op een Lichtenvoorde. En de eerste stand die je tegenkomt is Thermo. Ja. Thermo sokken, Thermo ondergoed. Ja, echt. Dus wij zijn meteen klaar voor de winter. Zeker weten. Even opwarmen, Nancy. Ja. Lekker een warme koffie. Ja. Voor ook het open raam zo lekker heerlijk in het zonnetje. Echt lekker. Lekker opwarmen, het was best wel koud. Nou, nogal. En nu, dit is onze tweede bak al, doe het rustig aan. En we hebben een broodje bal besteld. Oh. En dan gaan we daar weer verder, hè? En dan gaan we weer verder. Nog 5 kilometer fiets. We zijn weer terug. Oh, maar wat is het wennen, zeg, met fietsen met -1. Maar goed, handschoenen en mijn sociaal, dat doet wonderen. We hebben nou lekkere thermosokken gehaald. En we hebben thermosondergoed, want echt, het is veel te koud. Maar we zijn er, nu gaan we alles weer inpakken. Was wel een leuk fietstochtje, toch, Dennis? Lekker koud. Ja, maar... ja, lekker koud. Lekker fris. Maar... lekker fris. Ah ja, hoe je dat je leeft, hè? Ja joh, tuurlijk. We gaan alles inpakken en dan gaan we weer... iets warms drinken, want daar hebben we weer verdiend, nou, toch? Ik moet zeggen, die koffie met broodje bal was niet verkeerd. Dat was ook heel erg. Dat was een goede plek waar we gevonden hebben. Ja, inderdaad. Maar nu even kijken, fietsen we terug erin. Even inklappen. Ja. Ik moet zeggen, ik ben heel tevreden over. Het is wel even wennen dat er 8 uur aandrijving op zit. Want dat de fiets anders als de middenmotor die we hadden. Ja. Maar we hebben nu net geen 30 kilometer op zitten, toch nog. Ja. In de kou. Maar geen centje pijn, want zelfs de accu gaat nog niet in een streepje naar beneden toe. Tot nu toe, hè. Nou, ik ga even Dennis helpen, me indraaien. Doe het eens. En dan gaan we gauw naar binnen toe. Doen we. Hatsie.
twee fietsen in de garage van de camper. En nog plek over. Maar het komt goed uit, het is nu winter, maar in de zomer staat dus hier ons tuinstel. Nou, dat gaat mijn gemak. Geen enkel probleem. En de bed staat in de laagste stand, dat kan nog omhoog. Maar dat hoeft niet. Dat is fijn. Helemaal super. Nou gaat hij eraf. Goedemorgen weer. Het is nou zondagochtend. En het is eigenlijk weer heel mooi weer. Het is koud. Maar we zijn maar gekleed natuurlijk. En lucht is redelijk blauw. Zon schijnt een beetje. Niks mis mee eigenlijk. We hebben deze keer geslapen op campplek Hessenoord in Halle. Het is een natuurcamping. En je moet dus een natuurkampeerkaart hebben om hier te mogen overnachten. En dan komen dit soort plekken voor jou beschikbaar. In de winter zijn er maar een paar open trouwens hoor. Maar dit is er eentje van. En het voordeel daarvan, het is hartstikke rustig. We hebben wel iedere keer iemand anders op het veld gehad, maar ja, die stonden heel ver weg. Eén keer een tent en de andere keer een heel klein camperbusje. Hier hebben ze drie kampeerterreinen. Dit is het grote terrein waar ik nu sta. Achter me. En wij hebben overnacht op het rustzoekersveld, geloof ik. Ja, het rustzoekersveld. Dat is eigenlijk ook de enige die nu open is in de winter. Want ja, niks anders is hier te doen natuurlijk. Het is midden natuur, er ligt een beetje sneeuw. Ja, er zijn niet heel veel mensen die dat opzoeken. Gelukkig wel een paar, maar ja, dan is dat wel rustiger. Er zijn toiletten. Die zijn verwarmd en dat is eentje hebben ze opengehouden. En dat is het informatiehokje hier. En die hebben ze ook opengehouden. Voor de rest is er stroom. Er is water. Je kunt er lekker stoken en dat soort dingetjes. En de prijs voor in de winter, die wij moeten betalen, €24. En niet schrikken, maar natuurkampeerplekken zijn vaak wat duurder. Omdat ze ja, van staatsbosbeheer zijn. Het voordeel van zo'n plek is natuurlijk wel. Je zit midden in de natuur. En ja, hier komen toch meer mensen die echt van rust houden en dat soort dingetjes. Dus je bent op een plek waar, ja, als je echt wil, dat soort dingen. Rustig, in de natuur, bijna in de bossen. Ja, nu zitten we nagenoeg in de bossen en soms is het helemaal in de bossen. Maar ik vind het mooie plekken. En het ziet er allemaal heel erg modderig en glad uit. Maar kijk, je kunt zien. Hier hebben ze over nagedacht gelukkig. Dus je kunt hier gewoon komen op de camper. Geen probleem. En ondertussen loop ik weer ons eigen veldje op. Waar we de camper hebben staan. Het is zondagochtend. Het is nu 11:30. We gaan zo meteen weer terug naar huis. Morgen weer werken. En ik ga nu de camper even rij klaarmaken weer. Het toilet even legen en even de isolatiehoes eraf. En dan kunnen we weer weg. Ik sta dus in het informatiehuisje nu en ik heb weer een tegeltje gemaakt. En dat komt natuurlijk hier in dit huisje te staan. Kijk, zoals jullie kunnen zien, er is van alles te zien. Boeken, wandelgebied, fietsen, museums. Je kunt ze gek niet noemen of het ligt weer. Dit is het tegeltje. Born to camp. Wij zijn diehards, dus wij gaan ook in de winter, zoals heel veel andere mensen. Vind je dit tegeltje, dan tag ons, dat zou ik leuk vinden. Ik ga ons nu klaarmaken voor weer naar huis te gaan, want het is zondag, maandag gaan we weer werken. Ik hoop, ik moet nog even de wc schoonmaken. Nou, dat ga ik nog eventjes doen. Nou, dat was weer een klein karweitje. Eigenlijk is het zo gebeurd, de wc schoonmaken. Maar ja, het moet wel. Het is geen lekkere bezigheid, vind ik altijd. Maar goed. Ik loop nou weer terug. Kijk, de camper staat er al. Tenminste, hij staat start klaar. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. En dan gaan we nog eens even kijken of we alles goed hebben dichtgemaakt. Dat doen wij ook altijd. En dan kunnen we echt gaan vertrekken. Het was een heerlijke camperplek. Ja, ik denk ook dat het hier best druk is als het in de zomer is. Lekker slapen. Ik heb me eigenlijk heerlijk vermaakt. Nou, even de wc terugzetten. En dan gaan we verder. We hebben alles nagekeken dat alles weer goed dicht is. Ja.
Alle ramen zijn dicht? Alle ramen zijn heb dicht. Heb je die ramen ook gecheckt? Ja, heb ik ook gecheckt. Ik heb weer van de voetjes afgezet. Levelsysteem weer terug. Alle kastjes zijn dicht. Even nog een keer dubbelchecken. Ja, doen we altijd dubbelchecken trouwens. Hè? En dan, ik heb het al gezegd, ik vond het een heerlijke natuurcamping. Rustig, hè? Oh, echt. Ja, dat is wel typisch natuurcampings, hè? Echt, lekker. Ja, lekker relaxed. Wij waren natuurlijk wel de enige, tenminste. Er waren er twee. Die zijn iedere keer verwisseld. Ja, één keer een buscamper en één keer een tent. Ja. Dat is super. Ja, dat gaan we vaak lichte woorden op de fiets, goed te doen. De fietsen doen trouwens ook erg goed. Was ons eerste ritje met de nieuwe fietsen. Ja. Super. Ik zal alle informatie van deze plek en waar we zijn geweest hieronder in de omschrijving van de video zetten. Kun je het nalezen. Ja. En vond je hem leuk? Geef ons een duimpje. Ja. Ben je nog niet geabonneerd? Abonneer je en klik ook op de belletje. Dan krijg je namelijk een seintje zodra we weer een nieuw mailtje of een nieuwe video online hebben staan. Ja, wij gaan nu naar huis. En we gaan nou naar huis. En tot de volgende vlog weer, hè? Ja, tot de volgende. Doeg. Doei.